Ze vinden het hier al je mooi in dit hockey. Dat vinden ze al je mooi. De houttafel wat door. Geweldig! Ja. Ja, maar dat is jullie. We krijgen jullie een beetje les. We staan net links, jongen. Pak maar wat rijdt al hier. En dan gaan we naar de eind, naar de slappe kant en die door het dubbel. En dan begin je te draaien. Draaien tot je een rondje krijgt. Dan steken 5, 6 van die dingen. Dat nemen wij een lofter in het Fries. Door zijn dubbel. En dan doen ze hem er terug. Dan ben ik opgegroeid, hè. En we vinden dit... ik kan... Misschien wel 3, 4 jaar neer. Ik kan met mijn broer in het hak. En daar zie je het. Ik zei, wat is dat bedrijf? Die zei, ik maak zijn einde koor. Nou, dan had ik dat even in ogenschouw nemen en dan. Ik zei, dat kan ik ook wel even zien. Nou, zo begin je. Ja. En nu ben we ermee behept. En nu is het een beetje wat, ja, dit wordt een virus. Hoe is dat zo om nou les te gaan? Geweldig. Ja, heel speciaal. Ja? Ja, best. Want heb je toch iemand vaker? In de winter doen we het haast alle zaterdag. Ja, de hele processaders, ja. Ja. Maar dat is dan om het werk terug te gaan? Of? Ja, eigenlijk zo. Dat is wel een beetje de bedoeling ervan. Maar daar bleef weinig van over. We hadden van die een 100 bij elkaar. Ongeveer een 100 en daar bleef misschien heel in van over. Oh ja? Ja. Die je terugzet? Die terugzet, ja. Dit is wat skraal al, ja. En als we er net om tanken, dan stiert het uit. Ja. Dat moeten we net hard, toch? Nee, dat bouwen we net nee, aan, nee, want nee. het is zo mooi werk en het is zo mooi dat die dingen in de veert staan. Hè? Dat is mooi. Het jet bij Friesland. En het jet van vroeger, dat heb je het vroeger eigenlijk. En dan kan je niet terug naar het Ik ga er toch maar er al buurt. Van binnen naar boet. Ik mag hier even smokkelen, want deze vrouw die een beetje ondoog is. Die hier maar draaien stekken erop. Een stekker voor jou, vind ik, hè? Net een hoog. Je bent wel streng. Ja, we moeten het goed beginnen. Ik was even op de master, ja. Die had er verstand van. Ja, je wat minder? Ja, ik zit in de ICT, dus dit is voor mij een buiten mijn comfortzone. Ja. Hé, maar wat voor club ben je hier? Waar ben je bij de Eindevereniging van Riepzerk? Ja. Wat is dat dan? Nou, dat is een club meisken die vroeger een keer betocht had. Ja, deze club net, want die leeft al niet meer. Maar meisken die tochten van hey, we moeten de bescherming en het behoud van de einden even houden. Dus in de Simmermaan, iedereen die in koer hier, die moest een beetje yield betalen, zeg maar. En in de wintermaan dan daar het voer verkocht. En dus zadwaande is dat nog steeds aan. Nou hadden de meeste mensen geen koren meer te steken, dus daar hoeven geen yield meer van te betalen. Maar iedereen in het dorp is nog automatisch lid en de contributie is dus nog steeds 15 cent. Ja, de contributie is nog steeds 15 cent. Nou ja, dat had net in een hoes, dus we krijgen vaak wat meer. En daarvoor hebben we dan echt dit soort dingen even organiseren voor de mensen in het dorp. Ja. En dan echt nog een beetje de binding erbij te houden, een beetje met de natuur, een beetje met eind. En dat is, nou ja, meer mensen konden hier net in het hok, maar we gingen volle meer opgaven. Dus ja, dat weer hartstikke leuk. Net? Nee, maar nee. Niet komt echt net uit Zuiden. Dus ik ga zien of we er wat fatsoen in krijgen. Nee, in de regel maakt je vooral in laaie worden als man. Ja? Ja, je wil dat wel even? Ja, maar dat is prima. Ik maak mijn vrouwen graag werkjes. Ja. Nee, maar de stekker verder. En dan doe je hem hier weer bij. En dan, Ja. en dan mag de volgende maar hier weer. Die komt hier weer tussen. Dat zien we wel aan het einde al. Afklopt, dus je zegt het einde is net zakjes keurig. Oh. Dus ik ga hoop. Yes. Nee. Ze zullen er nou hoe mooi het maken is. Nee, het is meer van hoe leer binnen de meesten die er wijnen. Oh, sure. Ja, zo werkt het. En dan zitten ze wel goed. Mijn man is de voorzitter van deze vereniging. Dus ik denk, die weet het meestal wel. Dus daarom komen ze het juist buis. Dus nog maar dus hier of Nee, daar tussen. Je hebt zelfs een PR-man. Ja. Zo, daar zit er. Die doet dus, ja, hoe nemen ze dat? PR-man, dat is dus, die doet dus reclamewerk. Maar je bent dan mooi bij de tier, een PR-man zelfs. Ja, zeker. Ja. Maar je moet er maar een beetje mee, dat hebben we niks zeggen hoor. Je moet een beetje met de tijd mee gaan. De jongen die schelen mij dan nu dus PR-man, maar die jongens weten correct nou aan welke kant van de computer ze zitten. Maar en ik weet een heel beetje hoe dat werkt en dan doe ik wel eens een keer, ik doe de foto's, de folders. Maar je bent zelf net van het flesje.
Nee, ik hou het wel maken, maar ik heb kantoorhandjes. Dan krijg je voet nog een paar ringen, krijg ik al kramp in de hand, en dan kun je hem beter ophalen. Maar elke een die hier in het hok komt of op een cursus komt, die krijgt een aantekening van dat ze iets dienen hebben om het bevorderen van de ene koeren daar ambacht. Nou, dat is Robert zijn eerste diploma van de Kamerman. Kies mij. Is hij daar weer goed. Ja, de dwarfzijn is toch een beetje het logo van Riepzerk. Zit ik in de vlaggen. Je bent echt na in het warm. Wij zijn echt een eindedwarp, ja. En dan joert maar even, nou ja, Je moet huisvesting verzorgen. En als we naar je meesten krijgen die het een beetje handig is in haar en we hebben dan straks de kwam van aannemen kunnen. Ja? Oh ja, dat het in het eigen warm maken wordt. Dat zou natuurlijk helemaal mooi zijn. Ja. Nou, viel ze er al wat voor? Nog net helemaal. Dit komt al je maar goed. Ja? Als je over mij die weg en zondag komen ze al je maar. Kent al je mijn korenhoofd. Ja, dat wel. In het begin is het altijd dreig. Ja. Dan krijg ik mijn eerste koor, dat ik wel een zwaan in, zei ik van de morgen. Ja, maar dat is exact. De eerste, dat is, je moet eerst 10 tolve koren maken gaan en dan zeg je van, nou begint het er wat op te likje. Maar ja, wie al een paar korkjes maken? Ja, Honderden. Ja, hoe Chris is het? Die kunnen we niet met tellen wollen. Nee, dat denk ik net. Nee. Komt je wel goed, ja? Dus de Riepzerk. Ja, Riepzerk, dat is wel, die gaat wat mijn eind, dus dat komt al in het weer. Nou, vies is het net geweldig. Prachtig. Ja, nou, Ik denk dat ze trots op jou binnen. Nou, oor ik wel. Nee, Ja, dit is het.